Politiek en de PVV. Erna Cohen, haar man Martin van der Brand en zoon David kennen er geen genoeg van krijgen. Ze staan op de plakken 4, 6 en 8 op de PVV-list van de Steerterverkiezings. Omdat ik gewoon vind dat er iets moet veranderen in Nederland. Het gaat niet goed. Maar dat kan iedereen zien. En hetgeen ook, ik bedoel, Wilders is misschien wel eens wat extreem met zijn uitspraken. Maar datgene wat hij aanroert, dat zie je dat het gewoon waar is, dat het klopt. Verleden jaar voelde de PVV-Steerterfractie in Friesland uitelkoor naar een uitspraak van Wilders. Willen jullie in deze stad en in Nederland meer of minder Marokkanen? Dan gaan we dat regelen. Ik heb daar een paar nachten heel slecht van geslapen. En toen heb ik gedacht van, hoor ik daar wel bij? Ja, want ik stemde al wel Wilders, ik stond nog niet op de lijst. En dan heb ik daar diep over nagedacht. Ik praat heel veel met Marokkanen. En je ziet ook bij de Marokkaanse gemeenschap dat die niet zullen integreren. Ze jouwen toch dat er in Peerses en Tenaat, dat de PVV-kandidaten wenjen, geen moslims binnen. Toch binnen ze benauwd dat de islam oprukt. De meeste moslims die gaan, Mohammed is alles. Mohammed gaat voor hun kinderen, voor hun vrouw, voor hun ouders. En daar kan ik niet zo snel bij. Ik bedoel, mijn kinderen zijn echt mijn alles. Dat zou ik echt, ik zou niet een God op een voetstuk plaatsen. Nevens de PVV'ers moet Friesland net meer investeren in Wimon en zo de afvaloven in Haas werd dichtmatten. En in de landbouw is een soort te winnen. We moeten ook zelfvoorzienend zijn in Nederland, vind ik. Dus de boeren in Friesland moeten lekker kunnen produceren. En desnoods ook de multinationals, de grote bedrijven. Dus buitenspel gewoon direct van consument naar de klant.